Verslagjouwer Onno Valkenaar is de hele dag al in Den Haag en volgt de Frieske Kamerleden. Onno, we weten dat Friesland altijd een uitpakt op Prinsjesdag, maar binnen de cadeautjes die het Friesland zelf uitpakken kan. Ja, op Prinsjesdag willen alle je plan bekendmaken voor het komende politieke jaar. Ja, het gaat goed in Den Haag, het gaat goed met de BV Nederland. Er is meer geld. Ik heb net zien dat er hele concrete projecten binnen van Friesland. Maar er zitten wel zo'n regio-deals om te komen. Provincie Friesland weer heel druk aan het lobbyen van de morgen. Maar je traditionele Prinsjesdag ontbijt. En het speerpunt daar, dat wie de vluggetrein naar Den Haag. Het is de dag dat heel politiek Nederland in Den Haag is. En dus wordt deze dag gebruikt om te lobbyen. Dat geldt heel voor de politieke delegatie uit het noorden van Nederland. Zij beginnen de dag in het Escherpaleis om duidelijk te maken dat er geld op het kleed komen moet. We hebben een soort regio-deals inzien, 88 in het land. Er is maar 200 miljoen beschikbaar. Het belangrijkste onderwerp bij die lobby mij duidelijk wijzen. Een snellere verbinding tussen Ronestad en het Noord-Nederland. Door die serieus te verkorten naar iets meer dan een uur of een uur en een kwartier. Ik denk dat het een boppenslag zou zijn. Hoe vlatter dat de verbindingen binnen, hoe beter. Maar of dit de juiste oplossing is? Ja, daar moet natuurlijk nog veel harder aan getrokken worden dan alleen het uitdelen van folders. Dus je toen ermee alle willen instappen in die vluggetrein. Ja, waarom net? En dat Jon ook mooi ging, dan komt heel wel weer. Dat zit er gezellig uit, Onno. Maar ja, dan moet je het geld wel hebben. Komt dat geld ook los uit Den Haag? Nou, er wordt praat over regio-enveloppes. Dat is de inzet van het nieuwe fjouwe partijenkabinet. CDA en ChristenUnie doen dat heel graag. Meer geld voor investeringen in de regio's boeten de Ronestad. Nou, er wordt al over praat. En de komende politieke jaar komt er nog volle meer geld los van die zogenaamde regio-deals. Ik zag ook dat het vertrouwen in het noorden bijvoorbeeld, in het kabinet, laag is. Dat de sepsis groot is. En dat snap ik. Denk aan Groningen, maar denk ook aan de regio die vaak het gevoel heeft van het draait wel heel veel om de Randstad. Maar dit is ook het kabinet van een regiofonds van bijna 1 miljard. Waar we allemaal regionale knelpunten willen aanpakken, willen oplossen. Dit is ook het kabinet die de kleine scholentoeslag verhoogt. Dus we willen die leefbaarheid van kleine kernen overeind houden. Dit is ook het kabinet van Friesland. Ja, dat zei Segers van de ChristenUnie. Wat wie nou vinden de teneur van de troonrede? Nou, die teneur wie optimisme, het gaat goed met Nederland. Teneur wie ik, van we moeten maar meer skip litten, meer maaien waar daan. Denken om mensen die het eens binnen, mensen met schulden, mensen in de nederklits. Maar wat ik voorop zie is dat we gaan er alle hier op vooruit. Dat zei de koning zelfs. Meer mensen moeten concreet merken dat het goed gaat. Thuis, op het werk en in de wijk. Mensen moeten ook weer voelen dat de politiek voor iedereen is. Er leven vragen. Kunnen wij en onze kinderen blijven rekenen op goede zorg, een betaalbaar huis, een baan, goed onderwijs, een veilige buurt, een schone leefomgeving en een goed pensioen? En er is de vraag die niet in een rekenmachine past. Leven we in Nederland wel voldoende met elkaar en niet te veel naast elkaar? Ja, bij mij zit nog een van de financieel specialisten uit de Tweede Kamer. Aukje de Vries, financieel wethouder bij de VVD. Elke iemand vernemen dat we erop vooruit gaan. Stel dat ik barre het komende jaar, krijg je het echt elke keer erop vooruit? En hoe kan dat? Nou ja, de 96% van de mensen zullen erop vooruit gaan. We vinden het wichtig dat mensen dat merken in hun leenstreekje, op loonstrookje in januari. En dat je een uitkering hebt of een pensioentje? Ik de uitkeringsgerechten gaan er nog op vooruit en ik de pensioneren gaan er op vooruit. Het hangt natuurlijk wel heel erg af van je individuele situatie. Oké. En hoe ligt het voor de boeren? Nou ja, er zit een mooie voorstelling volgens mij voor de boeren. De jonge agrariërs, daar komt een regeling voor om makkelijker een bedrijf over te nemen. En ik denk dat dit ook zeker wichtig is voor Friesland, omdat daar toch een soort boeren met wraks liggen. Ja, dat is het voorstel dat komt oorspronkelijk van het CDA. En de Tweede Kamerlid Harry van der Molen, wie dan ik heel wies dat dat in de miljoenennota zit. Dat is een plan van het CDA, van mijn collega Jacco Geurts. Die zei
van er zijn zoveel boeren die willen het bedrijf trooien aan. Maar het is financieel heel lastig. En met dit fonds, waar echt een heel groot bedrag in komt, daar kan jonge boeren een start mee maken. En dat is voor een provincie als die van u is gewoon heel wichtig. In dit land wordt er een soort kanker op onze boeren, maar er is heel vaak onderjochten. Die meesten werken zich uit de naad. En ik vind het juist heel mooi dat de koning daar dan ook in zekere zin een compliment van maakt. Ja, dus perspectief van jonge boeren die de bedrijven nemen willen, maar er moet volle meer gebeuren in die sector. Ze moeten dwarsamer worden, ze moeten circulair worden. Zou ik vragen om daar yield voor te krijgen? Dat gaan ze net krijgen. Ja, is het genoeg om de sector er bovenop te helpen? Nou, dat weet ik net. Ik denk dat er een ambitieuze landbouwvisie presenteren is door dit kabinet. En ik denk dat dit onknopingspunten jouwt voor Friesland. Ik heb nog een orenvraag. Ja, dat hoop ik al langer dwaande. Je komt zelfs, als ik goed informeerd ben, uit Parageer. Kan je in Parageer uitlezen wat mensen hebben om het afschaffen van de dividendbelasting? Nou, ik denk dat het een drege maatregel is om u te lezen. Maar ik ben bij de VVD gaan net omdat die voortrint om soms drege maatregelen te nemen. Ik denk dat het wichtig is voor het bedrijfsleven, maar ook voor de baan die wij hier in Nederland hebben willen. Uiteindelijk hebben we daar ik oren mee genomen. Daar het lietsbedrijf ik aan, die betalleverancier voor dat soort grotere bedrijven. En het is een totaalpakket wat we presenteren. Het is net alleen nog die dividendbelasting, maar ik een legere vennootschapsbelasting voor het bedrijfsleven. En we hebben nog een aantal speciale maatregelen nou voor het midden- en lietsbedrijf in deze begroting. Dus Jo vindt het allemaal een liekwichtig pakket dat je wil verdedigen die kennen. Zeker ik omdat wij ervoor zorgen dat met legere inkomstenbelasting we ervoor zorgen dat mensen meer in de portemonnee houden. En dat hoop ik dat ze in januari op hun leenstrookje ik merken gaan. En dat vinden wij wichtig, dat mensen merken dat het beter gaat.